Ode aan Diest. Met heimwee denk ik terug aan de Schaffense poort, daar op die eeuwenoude brug. Geheime afspraakjes, kloppend hart, elkaar ontmoeten. De Demer en de toekomst lag aan onze voeten. Samen slenterend langs de vesten naar de warand, jij en ik, vol vertrouwen, hand in hand. Genietend op de grote markt, gezellige terrasjes, oase van plezier. We proefden de Diestse kruidkoek en kandijkleurige gildebier. En liggend in het sompige gras van de halve maan, massa's volk, de geur van frieten en tiereliers ijskraam. En in het Begijnhof, besloten en sereen, oord van rust, heb je me, gedogen door Sint-Catharien, zachtjes gekust. Ik voelde mij als een prinses in deze oranje stad, in die heerlijke tijd, toen ik jou en jij mij lief had. Denk jij af en toe ook nog wel eens terug? Jij en ik en Sint-Sulpicius in je rug. De bijaard klonk opgewekt, feestelijk en blij. In schril contrast met hoe je keek en wat je zei. Het was koud op het verwarmd terras. De kilte zat in mij. Geen avonden meer in het puur genot, bij Nikki's of de Nieuwe Haan. Geen etentjes meer in Berkenhof of langs de Hasseltse baan. Gebulverseerd, gekwetst, gebroken, tot in de ziel geraakt. Zoveel bleef onbesproken. De meute op de grote markt klonk uitgelaten, vrolijk en blij. Ze vierde Koninginnedag, want morgen was het 1 mei. Morgen, morgen, er was geen morgen meer. Jij en ik, noodgedwongen, compleet getormenteerd. Jij en ik, we lieten elkaar vrij. Diest, mijn stad, schatkist vol herinnering. In mij voltrok langzaam de kentering, maar onbewogen en onwrikbaar leek jij. Toch diep van binnen woekerde die oude pijn. Mijn kostbaarste reliquie, ik wens je alle goeds. Ik verlang verwachtend veel meer dan je vermoedt. De tijd is onherroepelijk vervlogen. Niet jij, maar ik aanschouw je nu met andere ogen.